Welkom op mijn Slow Stitching kanaal. Ik heb hier een kleine stitcherie, een geborduurd lapje, waar ik nog niet klaar mee ben. En dat wil ik versieren met allemaal rijgsteken. Kijk, hier heb ik al wat rijgsteken geborduurd. En hier heb ik ook rijgsteken geborduurd. En nu wil ik dus nog wat verder gaan, want hier is nog niets. En dan laat ik je eerst zien hoe je die rijgsteken borduurt. En dan ga ik eerst eens even deze kant op. En strakjes laat ik nog een paar variaties zien. Kijk. Dan ga ik zo hierheen. Nou. Nou, ik denk dat ik dan weer eens even terug ga. Ook met gewone rijgsteekjes kun je een heel leuk effect krijgen. En je kunt heerlijk rustig steekje voor steekje borduren. Je hoeft er niet te veel bij na te denken. Heerlijk ontspannen, steekje voor steekje. Zo. Kijk eens daar. Nu krijg je een beetje een soort ovaal. Dat ziet er wel leuk uit. En dan ga ik nu hier verder. Kijk, ik heb hier nu allemaal rijgsteekjes geborduurd. En die ga ik versieren met een tweede kleur. Ik gebruik nu een naald met een stompe punt. Want ik ga van boven naar beneden onder de steek door. Dus niet door de stof, alleen maar door de steek. En in de volgende van beneden naar boven onder de steek door. Kijk, en dan krijg je een soort boogje van boven naar beneden. Kijk, dan krijg je een beetje een soort zigzag. En nu weer van beneden naar boven. En van boven naar beneden. En van beneden naar boven. En dan steek ik hier weer wel door de stof aan het eind. En dan kom ik bij de volgende rij weer omhoog. En dan ga ik van beneden naar boven onder de steek door. Kijk, en dan weer onder de steek door naar boven. En onder de steek door naar beneden. En dan weer naar boven.
Zo. Wat ik natuurlijk ook kan doen, en dan kom ik hier weer naar boven, onder een steek door en onder een steek door die eronder zit. Kijk. Zo. En dan ga je naar de volgende steek, van beneden naar boven eronder door en van beneden naar boven onder 2 steken door. En dat kan ik hier natuurlijk ook doen, door 2 steken van boven naar beneden, onder 2 steken door. Kijk, en dan krijg je dit effect. Dat vind ik eigenlijk ook wel leuk. Zo, onderdoor, van beneden naar boven. En dat doe je dus om de beurt, van boven naar beneden en van beneden naar boven. Kijk, nu krijg je echt een zigzag. Ja, leuk. Dan steek ik weer door de stof. En dan ga ik weer bij de volgende rij. Weer precies hetzelfde. Onderdoor en bij de volgende eronderdoor. En dan bij de volgende steek eronderdoor en bij deze. En dan zitten ze niet zo heel erg recht boven elkaar. Maar dat is niet zo erg, dat geeft niet. Kijk, en dan heb ik hier nog 3 steken en hier 2. Dus wat doe ik nou? Dan doe ik gewoon onder de volgende steek door en dan onder die vorige. Kijk. En dan gaan we gewoon weer de volgende steek onderdoor naar boven. En dan weer van boven naar beneden. Gewoon een beetje improviseren. En dan. Ik vind het wel een leuke steek. Nou, dan gaan we weer. Dan ga ik van boven naar beneden onder 2 steken door. En van beneden naar boven ook onder 2 steken door. En dan van boven naar beneden weer. En dan van beneden naar boven. En dan steek ik hier weer in. En dat ziet er wel grappig uit. Nou, nu heb ik nog 1 rij steken. En weet je wat ik doe? Kijk, deze rij steken heb ik eigenlijk al gehad. Maar dat geeft niet, ik kan ze nog een keer gebruiken. Gewoon onderdoor. En dan bij de volgende onderdoor naar boven. Vind je nou wel grappig? En dat is nou het leuke van slow stitching. Je weet nooit precies hoe het gaat worden. Het is altijd weer een verrassing. Kijk, dan zien die rijsteken er toch een beetje anders uit. Een beetje versierd. En dan steek ik van boven naar beneden onder een steek door. En ik gebruik een naald met stompe punt. En ik steek niet in de stof. En dan ga ik naar de volgende, ook van boven naar beneden.
dan volg ik eigenlijk een rij steken, zeg maar deze rij zo ongeveer. Zo, van boven naar beneden. Niet te hard aantrekken, want anders dan gaat je lapje rimpelen. Van boven naar beneden, onder de steken door. Kijk, en dan krijg je al een rechtere lijn. Zo. Kijk, en als ik dat nu hier ook ga doen, dan kom ik hierboven. Dan sla ik één rij steken sla ik over. En dan ga ik bij de volgende rij van boven naar beneden, onder de steken door. En dan laat ik tussen die twee rijen een rij rijgsteken over. Kijk, en dan krijg je, krijg je dit effect. Heel gewoon, heel simpel. En het is toch een heel leuk effect. Zo. En dan sla ik weer eens een rij steken over. En dan begin ik bij deze. En dan weer van boven naar beneden. Onder de steken doorborduren. Dus even kijken, want dan heb ik hier natuurlijk wat over. Maar dat geeft niet. Dat kan best. Kijk, dan krijg je toch wel weer een leuk idee. Deze liepen zo. Nou, dan doe ik er gewoon een paar. Oké, dan sla ik deze over. En dan borduur ik er hier een paar. Zo. Kijk, en dan krijg je dit effect. Oké, dan ga ik hier ook nog even een rijtje borduren van boven naar beneden. Kijk, zo. En dan hier naar achteren. Kijk, dat is toch leuk geworden, nietwaar? Dat ziet er toch wat spannender uit.
En nu ga ik op dit gedeelte nog een volgende variatie laten zien. Ik heb een stompe naald en dan steek ik van boven naar beneden onder een steek door. En dan de volgende steek van beneden naar boven steek ik onderdoor. En dan van boven naar beneden. En dan weer van beneden naar boven. Niet in de stof steken, alleen maar onder de borduursteek doorsteken. Van boven naar beneden en van beneden naar boven. Kijk, en dan krijg je dit effect. Maar als ik nu een tweede kleur erbij neem. Zo. En dan ga ik precies het tegenovergestelde doen. Met de groene ben ik van boven naar beneden gegaan. En nu met die gele ga ik van beneden naar boven. En dan in de volgende de onderdoor van boven naar beneden. Kijk, en dan krijg je dit effect. En dan weer van beneden naar boven. Zodat die twee kleuren naast elkaar komen. Kijk nou, wat een grappig effect. Kijk, zie je wel? Dat is een leuke variatie. En dan ga ik dat nog een keertje doen. Dan kom ik hier. De hele lange steken, die sla ik over. Anders wordt het misschien een beetje erg druk. Het is ook mooier als je de steekjes niet zo ver uit elkaar hebt zitten. Dan zie je de steek ook wat beter. Kijk, van boven naar beneden. Onder de steek door. En dan weer van beneden naar boven. Zo. En dan weer naar beneden. En dan ga ik die aan de volgende rij ook nog eventjes doen. Kijk, deze steek was bovenlangs. Dus dan gaat de tweede steek onderlangs. En dan door je rijgsteken heen rijg je de draden om en om van boven naar beneden. Heel eenvoudig, maar het geeft wel een heel erg leuk effect. En het ziet er gewoon leuk uit. Kijk. Zie je, ik heb iets te hard aangetrokken. Nou gaat het een beetje bobbelen, maar het is niet zo heel erg, want het is niet zo heel veel. Kijk, zo is de stitcherie met rijgsteken geworden. Ik heb er nog een bandje omheen genaaid om het netjes af te werken. En ja, het is wel naar mijn zin.
Ik hoop dat je het leuk vond en graag tot de volgende keer.